Wie heeft de lust om zondag te gedenken? Hij. Nou komt het hoor, die mijn vuile kleed wilde aantrekken. Die zich liet bekleden met mijn ongerechtigheid. En wat hij weggedragen hebt naar het vloekhout der schande. Daar hebt hij zich vernederd omdat hij mijn kleed droeg. Daar hebt hij aanvaard de straf en de zonde die mijn vlees toekomt, mijn kleed toekomt. Daar heb hij voor betaald. Betaald. Kind van de Heere, het is betaald. Troost, troost aan uw ziel vanmorgen met deze woorden. En laten we zondag met vrolijkheid. Wat zegt u nou toch? Hoe kan dat nou, man? Het is hier een gevecht. Laten we met vrolijkheid, ziende op de overste leidsman. Laten we zondag aan zijn tafel, misschien wel voor het eerst in je leven, mogen ervaren, hij heeft mij een nieuw kleed aangedaan. En ik wil huppelen van zielenvreugd. Want ik ben rein in de ogen van God. Om het kleed wat hij mij heeft aangedaan. Ik ben een rechtvaardige. En de duivel zegt dat ik een onrechtvaardige ben. Maar hij die mij lief gehad heeft met een eeuwige liefde. Die zegt, je bent in mijn ogen een rechtvaardige. Kom, laten we dat gedenken. Als je daar niet meer vrolijk van wordt. Als je daar van binnen niet verblijd door wordt. Dat hij je uitgekozen hebt tot zijn bruid. En dat je aan zijn tafel mag zitten van de bruidegom. En dat je aan zijn lippen mag hangen en mag proeven en smaken. Vergevende liefde. Dat je daardoor nieuwe kracht mag krijgen om de week in te gaan. Om niet meer te leven uit de dingen van beneden, maar te leven uit de dingen die van boven zijn.